welkom terug. Bedankt voor de likes, shares en ja, comments. Dankjewel. Dankjewel voor alles. Welkom terug and welcome to the month of March 2016, derde maand. In 2016. En ja, in deze maand moet je wel verwachten 5 weken. We hebben 5 weken in de maand of maart. Ja, het worden heel lange maanden. Februari was, ja, het was, ja, zo zie comme ça, zeg maar zo. Maar het was dan niet zo slecht als ik had verdacht. Want wij werken nu in kamerjaren vanaf 2015 en 2016. Maar ik moet wel zeggen, dat was niet zo slecht in de maand of februari. En het was Valentijnsdag. Maar maart. Het is de maand van de gehangde man. En ja, suspense, ja, je zit om te wachten, omdat daar is iets in je leven dat je moet even wachten op. Dat is een situatie dat moet opgelost worden. En daarbij zit je gewoon om te wachten. Ja, je wacht op iets. In de tijd dat je zit om te wachten, ook probeer eens een andere optie, een andere oplossing voor whatever situatie zit je in de maand. Het is een maand van water, dus ja, verwacht heel veel dingen gebeurt. Doet maar een beetje, de trefwoord is mediteren. Dus even mediteren in deze maand, even naar innerlijke rust, even innerlijke kalmte, vragen gewoon voor vrede, innerlijke vrede in deze tijd als je wacht op de situatie. De kleur is aqua, een heel mooie kleur. Probeer aqua te dragen in deze maand. En ik verander het van de engel, want niet iedereen gebruikt engel, maar je snapt wel de zodiac of die sterbeeld, de energie van de sterbeeld, dat zal een emotional zodiac maand. En wanneer ik zeg emotional, omdat het is de overal, die hele maand is een maand van water. Altijd als water komt op, denk over aan emotional, emotie, oké? De mens dat je zal, zeg maar de vibration van die mensen dat zal around you in een bepaalde situatie, denk eigenlijk aan de kreven, die scorpionen en de vismensen. Die zijn echt emotiemensen, oké? Dus niet vergeten, die hele maand of maart is een emotionele maand. Als we gaan door naar de eerste week in maart 2016, het is de week van de maan. En als de maan komt op, het is psychic illusie. Het is gewoon, je slaapt niet lekker. En gewoon alles en wat kwam op. En het is heel belangrijk dat je hou in de achterkant van je hoofd dat het is een maand van emotie en de eerste week is ook een week van water. De maand is een watermaand en de eerste week is een watermaand met de maan daarin. Dus alle psychic of dingen die gebeurt in deze maand, in de eerste week, het is ook emotie. Heel veel emotie. Er zijn heel veel illusie ook. Dus dat betekent, illusie is zoiets als heel rare dingen gebeuren. Je krijgt gewoon psychic informatie. Sommige mensen zijn daar open voor, sommige mensen zijn daar niet open van. In deze tijd hoor je wel stem, omdat als de maan, je moet het even zien, de maan is psychic. Het is alles wat gebeurt achter de veil. Alle negatieve energie. Mensen gebruiken die tijd, deze week, om mensen negatieve en lage energie naar mensen om te sturen. Of als mensen over jou hebben slechte gedachten, dan is het gewoon veel zwaarder bij u aankomen.
Dus in deze weken kan je verdrietig voelen, meestal verdrietig, meestal ik heb geen energie, ik voel me niet lekker, ik voel me niet in mijn veld. Dus houd rekening hier in deze week. Die element van de week is water. De trefwoord is illusie. De kleur is wit. Dus gebruik de witte energie, de witte licht, de witte ray. En de zodiaken. Dat, nogmaals zeg ik heb het vervangen met de engel. En dan weet je dat je werkt in de zodiac energie. Dat is je sterrenbeeld, de derente. Dus denk over emotie. En die mensen die draagt deze energie van de zodiac van water. Het is de mensen van de kreef, de scorpionen en de vismensen. Dus denk over deze mensen, want deze energie draagt deze mensen. Oké? In de tweede week, we hebben in de tweede week, hebben wij de week van de zon. En ja, het is mijn favoriete kaart. En wanneer de energie van de zon komt uit, het zegt dat nieuwe leven, nieuw licht, nieuwe relatie, weet je, het komt goed. Dat betekent iets leuks en iets goeds gaat gebeuren voor jou deze week. Want de eerste week was emotie. Het was gewoon water. Het is gewoon, ja, emotionele situatie die gebeurt in je leven. En de tweede week komt met de zon en die brengt nieuwe lichten, ogen, energy vibration. En dat is zo goed. Dus als je hebt problemen met je relatie, het komt goed. Want ja, als je hebt problemen met een vriendin of zo, in deze weken wordt het goed gekomen. Oké? De element dat je moet even nadenken om de tweede weken van maart 2016, dat is de element van de vuur. En wanneer vuur komt binnen, dat reinigt whatever de situatie en de energie van de week daarvoor. Oké? De trefwoord is energie. Brilliant! Dus je krijgt een hele hoge energy vibration. Een hele hoge energie. Je voel je lekker. Oké? De kleur is oranje. Ja, sorry. Het is oranje is de kleur van die koninklijke huis. En oranje is onze voetbalteam. En oranje gebruiken we altijd. En ING heeft oranje. En wij als Nederlandse houden van de kleur oranje. Dus het is de week van oranje. De zodiac energie, deze zijn, obviously, het gaat over zaken, het gaat over je werk, het gaat over, het is een ondernemen, het is een zakelijke energie in deze week. Dus maakt niet uit als je werkt vanuit je huis of je hebt je eigen zaken of zo. Of je bent een ZZP'er, zelfstandig of je zoekt werk. Het heeft mee te maken met werken. Dat is deze week heeft mee te maken met werken. En je hoort wel wat goed. Misschien krijg je een oud-Noorderkind voor een sollicitatiegesprek, oké? De energie van die zodiac dat je zal in deze week even gaan werken met is die sterrenbeeld zoiets als Ram, Leo en de boodschap, de boodschap de mensen, oké? Dus hou je daar in de gaten in de tweede week. In de derde week, komt nog van mijn favoriete kaart. En dat is de Raad van Justitie. Oké. Ik ben zo blij als deze kaart komt uit. Omdat ik als mens geloof dat alles moet juist, weet je. En als ik bekijk, de eerste week was emotie. En de tweede week, weet je, de derde week zie je gewoon dat het heeft iets mee te maken met justitie. Dus ik kan dat, je hebt verschil van mening met je werkgever. Ik kan dat, je moet even
met je zakenpartner. Je hebt verschil van mening met je zakenpartner. Dit kan ook dat je probeert je zaak om op te zetten en je weet het niet. Dit kan ook dat je probeert je zaak in te schrijven, maar ja, je weet niet hoe je moet een ander plan maken of whatever. Het kan ook dat je hebt ook iets, een situatie, dat moet ook met justitie. Maar het komt goed, want deze week dan zie je dat justitie komt op. En niet voor iedereen, omdat, kijk, als je hebt iets ontrek bij iemand gedaan en verwacht dat het komt goed voor jou. Nee, kijk, het is gewoon karma. We moeten altijd denken over karma. Dus als je hebt gelogen over iets, of je hebt iets ontrek bij iemand gedaan, dan krijg je geen justice. Die andere partij zal justice krijgen. Maar als je hebt gevibrate op een higher energy en good vibration, dan krijgt je het wel. Oké? Het is, justitie is, die element is lucht. De trefwoord is fairness and justice, which is heiligheid en justice. Alles wat moet wel op een juiste manier balanceren, oké? De zodiac en die mensen en de energie van deze maand. So, denk even aan, kijk, het gaat over communicatie. Als je ziet een week van elementen van de lucht, het gaat over communicatie. Het gaat over je ideeën. Maar het is meer over communicatie. Want je moet even denken over lucht. Is justitie en daar moeten beslissingen maken. Dus het gaat over communicatie. So als je ziet justitie komt op, dan is daar communicatie. Die zodiac energie is zoiets als mensen die zijn tweelingen, weeskaal en waterman. Dus let hierop, ook als je bent een tweeling of een weeskaal of een waterman, let hierop. This is the energy vibration, zal heel sterk voor jou in deze week. Oké, we gaan even verder. Ja, sorry, ik heb altijd ik hou van die justitie kaart. We gaan even verder naar de vierde week. En de vierde week komt die Empress op. En wanneer de Empress opkomen, ik heb haar, dit is de eerste keer dat zij als de energy voor 2016 is opgekomen. En dat is zo leuk, omdat wanneer de Empress komt op en de keizer, denk hierover goed voor jezelf gaan zorgen, maar niet alleen voor jezelf, maar voor iedereen rond u. Maar het gaat over je innerlijke, het is verzorgdheid. Het kan ook iets met je kinderen in deze tijd. En zij is altijd die moederlijke figuur. Zij is die vrouw van die familie. Zij is die oma, de opa. Maar ze draagt een heel zware feminine energie. Dus dat betekent verzorgen. Dus het gaat over, je moet voor jezelf, je innerlijke kind, daarvoor gaan zorgen, maar ook voor de mensen rond je. En dit gaat eigenlijk over jou als individual person, jij als individual person, vanwege dat je ziet de maand, de zon en justitie. Dus het gaat over u als individual person met de situatie in je leven, dat je gaat even hier verwerken, oké? Die element is de element van de harde, which is heel goed, want dat betekent dat de element van de harde, dat betekent dat je wordt gegrondig. Je staat stevig in je schoenen deze week, oké? Die trefwoord is creativity. Dat betekent, je gaat kunsten, je gaat dingen even voor jezelf gaan denken, want het gaat hier over zakelijke spullen. En het is belangrijk dat in deze tijd
zorg je voor jezelf en je innerlijke. En ja, als je zit te wachten op een verwachting van justitie of zo, of een situatie, dan zit je om even in de war. Moeilijk, want ja, je weet niet hoe het gaat lopen. En ja, in deze tijd gewoon zorg voor je innerlijke kind. Oké? Dat betekent je innerlijke zelf. De kleur is de kleur groen. En groen is heel goed, want groen is ook voor geld, rijkdom. De energie is goed, is een genezen ook. Groen is de kleur van genezen ook. En ja, het is gewoon fantastisch. Ja, want groen, als de kleur is groen, de zodiac ook. Het gaat over ja, je materialistische spullen. Dat betekent je financiën. Ja, het gaat over gewoon de benodigdheid voor je dingen, je bezetting, financieel. Dus dit is eigenlijk over zakelijke dingen. Dus werken. Misschien verwacht je, als je wil weten de uitspraak van je WW, hoeveel je zal krijgen. Ja, weet je, dus het gaat over werk. Misschien heb je verschil van mening met je zakelijke partner. Je gaat tot elkaar en je wilt zien hoe de zaak gaat opgedeeld worden. Dus ja, het gaat over het zakelijke, oké? In de vijfde week in de maand van maart. En dit is de week van de dood, transformatie. En ik hoop dat je zag die hele boodschappen hier aan. Het was een week het was een maand van de water. En de eerste week krijg je de maan, emotie. De tweede week je krijgt de zon, new energy, vibration, new beginnings. En dan de derde week heb je justitie. En de vierde week heb je de empress, die vrouwelijke figuur. De vrouwelijke energie, de moederlijke figuur. En de laatste week is transformatie, dood. En dit is zo briljant, omdat alles wat je zit om te werken. En dit is van de zakelijke kant, de ondernemerskant, of je werk, of iets mee te maken met werk. Het komt goed, omdat het woord gaat transformeren. En het gaat iets nieuws komt binnen. En daar wordt een nieuwe beginnen voor u. Oké? Die element is water. Oké? De trefwoord is transformatie. De kleur is zwart-wit. Oké? Dus probeer even zwart-wit in de vijfde week in maart om te dragen. En de zodiac energie dat je zal hier in deze week even werken met. Je werkt met die vismensen, de scorpionmensen en de kreefmensen. Oké? Dit is heel belangrijk, want dan weet je wat voor vibration van de mensen die zal gedragen. Dus je kan mens van een onder vibration, maar het zal wel van een water vibration voor de laatste weken. Oké? De overall team voor de maand of maart 2016, het was de Raad van Fortune. En dit is brilliant, omdat dit heeft mee te maken dat een situatie, een zakelijke ding, of je werk, of whatever, of misschien je zat in een situatie dat heeft mee te maken met justitie of iets. Het hoeft niet te be justitie. Het kan gewoon iets tussen twee mensen of u en iemand anders. En dan moet ze beslissen wel komen door iemand van, weet je, in dat sfeer of justitie. Hoeft niet te be justitie, maar het komt goed en wanneer de raad van fortune komt, dat betekent dat iets goeds komt in je leven. Dus de maand of maart verwacht je dat je zakelijke situatie
kom goed en echt, je krijgt wel een goede kans om alles op te lossen in de maand van maart. En dit was je overall team. Het was de raad. Het was de raad van Fortune. Oh, het is een leuke maand, maart. Het is echt een leuke maand. Oké, als het gaat even verder, de Orbs card is de number 12 cards. En dit draagt de Seraphimi Angels. Dus deze zijn de angels dat je zal kunnen opriepen voor de maand of maart. De Seraphimi Angels. Ik zal de naam daar even voor je achterlaten. De tweede is de Archangel Zadkiel en Archangel Saint Germain. En die draagt de gold en silver violet flame. Dus is een kleur zoals is mijn blouse hier. Het is, dat is de ray of licht dat je kan even over je zetten. En wanneer je hebt situatie waar mensen vibrate op een ego-based manier, dan gebruik de gold en zilver, de goud en zilver violet flame. Oh, dit is zo prachtig. De tweede card dat ik heb is de energy card. En dit is de number 12 energy card. En hij zegt, ik wacht op, kijk, het is, oké, vibrate in energy. Alles vibrate in een energy. Maar soms is het dat u als een mens, of jij als, weet je, als een mens, het is moeilijk soms. Soms kom je terug in een bepaalde situatie. Maar wat we verwachten is dat deze situatie is een les voor ons. En we moeten van deze situatie leren. Soms leren we daar niet van. En soms worden wij zo moe. En als deze kaart komt op, wat het zegt is dat de temple of the part, dat betekent dat je moet proberen om de oplossing. Je moet in jezelf even gaan en proberen om de oplossing te vinden om een bepaalde situatie. En soms gebruiken wij onze ego en dat helpt niet. Want als je probeert en gebruikt de energie van je ego, wat je doet, is dat je beheerst iets en een situatie. En soms moet je gewoon het liefde inbrengen in de situatie. En ook soms als, weet je weet dat, oké, je geeft het toe, weet je. Niet, je geeft alleen toe, het is zoiets als, oké, voor bijvoorbeeld, weet je wat, ja, iemand, ik zag een parkeerplaats en dan de persoon neemt het, dan ga daar niet de persoon gaan blokkeren en zo. Weet je, zegt, oké, is fijn, ik ga het een beter parkeerplaats vinden, oké? In dat van manier, dat bedoel ik, weet je. Maar niet als iemand gaat je trekt in iets en zegt, ja, je hebt het gedaan. Wanneer je weet dat je het niet gedaan, dan moet je zeggen, nee, ik heb het niet gedaan en ik ga het niet zeggen dat ik heb het gedaan, oké? Maar voor bijvoorbeeld, als je komt, weet je zit om een parkeerplaats om te zoeken en dan iemand komt en woep in je parkeerplaats en dan gaat, nee, laat het. Vraag gewoon voor een nieuw parkeerplaats en je krijgt altijd iets beter, dat bedoel ik, oké? Indecision. Soms kunnen wij geen beslissing over iets maken. Dus je zit even, ja, ik weet niet wat ik moet gaan doen en zo. En meestal kom je in deze situatie voor bijvoorbeeld als je bent werkloos geraakt of zo. Of niet altijd, maar soms. Ik geef gewoon voorbeelden. Of je wil van baan gaan wisselen en je werkt 10 jaar bij deze bedrijf en dan op een bepaalde momenten denk je, ja, ik wil gewoon weggaan. En voor mezelf gaan beginnen, want mijn hobby's worden wel wat dat ik zou leuk vinden om te doen. Dat is wanneer mensen wel graag zijn hobby doen, dat is wanneer je hebt gevonden je divine life purpose. Dat betekent dat is precies wat gelekt in je
blueprint om op deze harde, om mensen service te gaan verdienen. Oké? Voor bijvoorbeeld, ja, je werkt als een secretaris, maar ja, ja, s'avonds doe je zoiets als reiki, of je doet kaartlezen, of je doet iets s'avonds, en dan wil je het fulltime gaan doen, omdat je werkt bij een bedrijf, en dan denk je, ja, weet je, ik word ouder en zo, wat moet ik gaan doen? En je zit daar daartussenin om, ja, ik weet het niet, van nou weet ik dat ik heb een vaste man en als ik ga voor mezelf gaan beginnen, ja, ik weet niet hoe dat kan lopen en dan ga ik zekerheid opgeven voor onzekerheid, oké? Dus je zit in dat soort energie en this is what this card betekent. En wanneer je zit in dit soort energie, leren om te weten, ja, ik kan nog steeds mijn baan houden, want ik weet dat dit is wel vast voor mij en ik weet dat ik heb een inkomst per maand en dan kan ik geleidelijk daar werken, ook 's avonds of zo. Oké? Ik zal nooit tegen iemand zeggen, ja, geef het op en dan ga voor jezelf beginnen. Nee, moet je ook nooit doen. Je moet geleidelijk dingen even vanuit één situatie naar een andere geleidelijk doen. Oké? Ik vind het zo prachtig. De volgende card, het is de number 12, want het is de number 12 energy is deze week. En deze card, ja, het zegt belastloosheid. Oké, kijk, in Engels het zegt a change in the wind. Dat betekent dat er is een verandering. De wind, je gaat, daar komt een verandering. De wind brengt een verandering in je leven. En wanneer deze kaart komt op, dat betekent dat iets wordt veranderd. Misschien je relatie, maar in deze, ik ga niet over je relatie, ik ga over relatie, werkrelatie. Dus ik kan samenwerken met iemand, ik kan samenwerken met de situation, ik kan samenwerken, maar dit heeft mee te maken met zakelijk. Dus hier kwam een verandering in. En als ik heb doorgegeven over de voorbeeld, over je zit om te twijfelen als je moet een nieuwe baan of niet. En misschien zit je ook om te solliciteren en dan je krijgt iets, maar het is niet op je neven. En je denkt, oké, moet ik hier beginnen of moet ik gewoon wachten, want ik heb mijn vijven en dan kan ik iets anders vinden wat ik leuk vind, want misschien begin ik hier en dan vind ik iets anders. Dus, of je zit werkloos voor een tijd en nu de verandering, de energie brengen, nieuwe energie binnen. En daar komt een verandering in je situatie. Dus misschien krijg je werk, misschien krijg je een gesprek of zo. Maar het heeft mee te maken met zakelijk over je werk, weet je. En die volgende kaart die ik heb, het is de number 12 van de map. En hij zei, langzame, ja, wint het race. Okay, and in English there's an English saying that says, slow and steady win the race. En dit zegt, de langzame gestel traag ten plaatse wint de race. Oké, dat betekent, doe maar rustig. Want soms willen wij alles even snel gaan. Maar dat kan toch niet vanwege dat alles vibreert op een bepaalde vibration in een bepaalde tijd. Het is zo, het says, je hebt je zaak beginnen en je verwacht dat je krijgt 200 klanten gewoon direct. Dat kan niet. Oké? Als je gaat voor jezelf beginnen, en voor bijvoorbeeld nu in deze tijd, dat de economy is zo, het duurt minstens 5 jaar voor je wat verandering ziet in je zaken. Oké? Vanwege dat mensen er geven minder uit. En als je hebt een vaste baan en je wil wel voor jezelf gaan beginnen, zorg dat je hebt genoeg klanten. Als je niet genoeg klanten hebt, ik zal zeggen tegen jou,
wachten en geleidelijk jezelf, je cliëntel gaan opbouwen en niet plots erin alles laten vallen, je vaste baan wat je hebt en dan ga je daarin om voor jezelf om te starten. Want meestal, ik kan het aan een uur vertellen dat het werkt niet. Dus doe maar alles wat je zit te doen als je bent in een vaste baan en je denkt dat ja, uiteindelijk wil ik voor mezelf gaan starten, geleidelijk daarin en niet direct alles laten op plutsen, alles laten vallen en dan ga je, ja, je gaat voor jezelf beginnen. Want het is moeilijk en ik denk dat veel mensen moeten wel snappen, ook als je zit in een situatie dat ja, je hebt geen werk voor een tijdje. Want dit is een van de grootste problemen nou, is dat mensen op bepaalde leeftijd nou, wordt niet uitgenodigd en je wordt frustrated en zo. En ik zal tegen u zeggen, word niet frustrated. Ga even terug, even in jezelf gaan bekijken, wat had ik leuk gevonden toen ik was een kind. En soms is je hobby. Je hobby zijn altijd je divine life purpose. Dat is wat je was gemaakt om dat energie in te brengen. Zoals mensen eindelijk reiki doen. Of mensen eindelijk yoga doen samen met ze werken. En het is dat je wordt veranderd, want sommige mensen voelen ze, ja, ik kan niet verder, ik heb alles proberen en zo, maar geef niet op. Probeer om te zien, misschien kan je goed bakken. Kan je even gaan bakken, weet je, misschien kan je nakens doen, misschien kan je cursussen iets gaan doen. En misschien heb je de geld daar niet voor om te betalen en zo. Maar als je spaart en dan kan je beginnen om langzaam dat geld te sparen en dan dat cursus kunnen gaan doen. Je weet het nou, misschien krijg je 1 klant en van die 1 klant, dan vertelt ze iemand anders. Dus geef niet op, oké? En het is een maand dat heeft te maken met zakelijke dingen, je ondernemens. Dit heeft meer, het is een maand van ondernemers, je zaken en iets mee te maken met werk, oké? Maar het komt goed. En ik wil zeggen, ik vond deze prachtige lezen voor de maand of maart. En ik wil zeggen bedankt voor het terugkomst. En namaste. Until volgende week. Volgende maand. Dat zal de tweede kwartaal in de jaar. En ik zal zeggen namaste.